het super leuk dat ik in deze vlog ben. Yeah, ik ook! Geweldig. Zo, nou dat wie even een tijdje lien, hè? Ik zeg al reacties op het YouTube kanaal van ja, ik mis de vlogs. Wanneer komt er weer een vlog? Dus ja, ik hier even een sabbatical. Ik hier gewoon even geen tijd. Maar nou ben we erbij, hè? Ik kan nou wel los, kan we heven. Het gaat om. Ik denk eerlijk zijn dat ik de oriënteerd ik net zo vol te melden hier, hè? Dus als je net zo vol te melden, dan ik beter maar stilhouden misschien. Dus dat hak ik maar die dan de oriënteerd. Ja, dan maak je er wel wij van zelfs. Dat is super gelijk, ja. En dan begint er wel wat te snijden, hè? Dat is wel sfeervol. Mooi. Ja, het is een snier. Wie wil het snijden, hè? Snier. Nu zie je er wel even op om je kent, Jere. Wat zei je toch? Zie je er wel even een skimmeitje kent, Jere, of net? Waar ligt dit nog niet? Iedereen hier heeft het beroerd voor, vind ik. Ja. Maar dat mag voorzichtig. Hé? Dat mag voorzichtig. Ja, inderdaad. Dat lees je dan ook nooit, Jere. De net best. Zie je zo klaar dat je er is, Jere? Ja, mag je wel niet? Kun je zou ook lezen dat maar. Wat is die rustig, Jere? Er is net een haast, Jere. Ja, je hem dan, maar je bent ik getrouwd, dus ja. Nee? Oh, dat is te koud. Er is net een haast in de stad, man. Zo, daar draaide de man, die vlog ik altijd om. Naar Rinko Street, daar kom ik meestal in praat er even mee. Maar er is nog net in. Iedereen rent ook al trollen en hazen. Het lijkt misschien wel een beetje ontwaar natuurlijk, het is net zo warm. Ik vind het zelf ook al wel een beetje. Maar even een beetje stilstaan, maar ja, de winkels ben ik net hier. Wat dan? Normaal altijd op YouTube. En Oh ja, klopt, ja. Heb je wel eens gezien? Jazeker. Ja? Ja, had je haar de schijf gevonden. Ja. Alle filmpjes, jongen. Ja. Alle filmpjes, jongen. Jeetje. En we zaten al te wachten op dat er weer Oh, ja? zo kwam. Maar Je zat gewoon te wachten. ja. Thuis had de computer telkens F5 drukken. Ja. Ja, dat komt maar niks. Nee. Nou, toen maar weer even door naar de Telegraaf en zo. Maar daar word je ook niet vrolijk van. Nee. Want ik wou beginnen met een nieuwe campagne. En die hiet dan ik praat Friesk of ik praat net. Oh. Dan moet ik niet praten, denk ik. Nee, dan was hij gewoon stilhouden dan. Het is uit Fries praten, Kees, hè? Dan is je broer, hè. Dan mag je misschien thuis even Ik vind het wel een praten. beetje, hè, maar net zo vol. Nou, dat klinkt toch hartstikke goed, al. Ja, maar als ik dan Ja, dit is koor. Heb je dat koor of niet? Ik net. Nee? Nee. Ik ga een koor toemen. Heb je wat tips in koor toemen? De toemen is een koor. Dus een van het probleem is natuurlijk echt dat ze net meer zo dicht bij de meesten komen kerst. Dan moest ik oren meter afstand houden. Dat maak ik als vlogger natuurlijk ook. Hè? Dus dat maakt het ook wat lastiger contact zieken. Ik beziek het wel een beetje, maar ze komen net spontaan meer op je haar in, zoals vroeger. Toen verdrongen de meesten zich altijd achter de camera om op beeld te komen. Hè? Dat zag je dat vroeger. Maar ja, dat die vroeger, hè? Dat die voor de coronatijd. Je hebt geen sneeuwbalgevecht hoor? Nee. Nee? Er is gewoon altijd met 12 sneeuwballen in de hand. Chickies. Hè? Chickies gooien. Ja, wat chickies gooien? Dat moet je aandacht van vooral, ja. Ja? Mag je hem daar een sneeuwbalgevecht houden of niet? Ja, Bunda. Ja, waar? Met die grote bos haar. Oh, daar. Oh, die cel. Die kun je daar bekoelen? Oh, dat wie een oren. Ik dacht dat het niet bekoeld is, hoorst. Ja. Ik ken in Leeds een beetje Fries. Nou, dat klinkt goed, hoor. Ja. Ja. Maar hoe praat normaal geen Friesk? Ik heb versteerd dat net. Je versteert het net. Nee. Maar ik versteer die wel. Hoe kan dat nou dan? Want ik kan die wel verstaan. Omdat nou Fries is. Ja, wat doe ik toch? Ik versteer die echt. Ja. Fries spreken en Latijn.
En wiskunde. Nederlands. Latijn, wat is dat nou? Ik ben Fries praten. Praat eens Latijn met je dan. Yes. Natus est. Wat zei het? Natus Ja, dat est. versteek ik dus net, hè. Dat komt toch nergens met mijn Latijn. Ik heb Fries praten leren. Ja. Met een lek Mijn voor YouTube gaming kanaal voor, nou ik heb geen video's momenteel, maar had had. Maar ja, bedankt. Abonneer daar eventjes. En wat voor kanaal hast je dan? Wat doe je erop? Ja, games spelen. Games? Welke game? Mario Bros. Mario. Ja, Mario. Dat is superleuke. Superleuke game. Ja. Op de Nintendo. En Je kan ook Among prachtige Us. schermopnames maken. Hoe? Among Us. Among Us? Onder ons. Maar dat speel ik niet zo vaak meer. Among Us, dat klinkt een beetje in een worden faro, maar... Nee. Among Us, dat is Engels. Among Us. Wat toch? Ik ja, doe Engels, je kan alle talen, dus kwam een beetje Fries praten, dat is er net bij. Nee. Hij zou dat filmpje nooit zien van u. Ik ben van de politie, hè? Ja, dan hij maar Ze zullen er ook net uit. Uw prijskaart, mag ik die wel even zien? Nee, dat net. Maar het niks van hem oorloken. Nee, hè? Ja, zeker. Ik ben van de politie. Ja, dat zijn wel mooi. Nou, maar wel, die postduwen hè? Die mag je wel fotograferen. Ja, Die- dat weet ik net. Ik vind de meeste volgende keer dan het pas doen. Ik krijg nog steeds heel veel reacties op het filmpje, maar die vrouw op de markt, Dat denk ik wel. daar ben je jou ook bij. Ja, dan weet ik een klein deuk. Wat doet die man eigenlijk? Dan moest je even stil horen. Dit is een vriend van u. Een vriend van de show. Dat is even opgehaald, man. Maar, Maar Ja, ik hij- denk dat hij die orenmaat ik bekomt. oké. Dat weer de belangrijkste bedrijf in het filmpje. Ja. En de markt. Zo, je kent beginnen, zo. Gisteren nog even bellen in mijn kappel gehad. Ja, die is die pontificaal Ja, voor ja. ons, hè? Ja. En dan denk ik van die... Maar die werden natuurlijk ook wel herkend natuurlijk door die video. Hij hier een familielid in Nieuw-Zeeland of zo. Oh, Die bellen hem op. Nou, Parker zit op YouTube. dat kunnen we Ja, naar hier. dat weer wel de topper, dacht ik vandaag. Ja, dat doen de Ik meeste heb views zelf. per keer heb ik dat van maar eens jongen. Ja, hè? Ja, Apart ding. precies hetzelfde. We stonden zo'n stukje en niet naar zelf praten. Nou, dat vond ik al bijzonder, want het wie nou het wie jaars betiert is ziedel Ja, een marihuana, weet ik wat het weer. Iets te roken in elk geval. toen wij de zitten praten ze al in zichzelf. Ja, Dus toen kwam Sto en toen weer het hek van de dam. ja, dat hier is even neder om los te komen. Ja. Ook nog zo'n goedkoop toesteltje trouwens. Dit is een goed keer tasten, had je? Ja, zit hier naar je lezen. Ik was niks van hem oorloken. Wat is het hier? Altijd als je hem zien kon, dan doen we wat, hè? Ik had die een beetje zo in Het lijkt net om mij. Nee, wist we dit, wij zijn altijd vrolijk. Ja, Alleen een hapje. goeiedag. Wat nou? Lekkere bakje snet. Ja? Even wat roggebal. Op niks, heb ik nog een roggebreden bij. Dat jij bij het waar, nou. Wat wil je nog meer eten, wat jongen? Nou, Ze weet ik zit niet, heerlijk hoor. op het Ceylon. Ja. Sommigen nemen het Wilhelminaplein. En dan maar, kerst ik wel. Daar kan je op stemmen. En uiteindelijk nog maar veertje. Die zweert bij Ja, Ceylon. die zweet bij het Wilhelminaplein Wilhelminaplein zijn. net. Dan krijg je slag voor de hassen, toch? Dus krijg je slag de hasses. Maar dit is van een Friese vlogger, ding. Ja, ik ga heel lang net niks publiceerd. Nou toch, ik misschien nou de tijd weer eens een keer rijp. Dus ik ben een beziekje weer een beetje de triet op te pakken. Maar dat is net zo makkelijk, hè? Lekker, wij zullen die kant weer op. Oh, wat zijn we dan? Dat rennen, dat is een naaie kitesurfen, hè? Rennen is naar je Ja, kitesurfen? dit is Dit natuurlijk is de niet- code waar je naar op dit ziek is in bent. coronatijd, jongen, is rennen, iedereen rent om ons nou. En dan zeggen ze van, dat is voor oude mensen. Ik bedoel, de hele wereld is aan het rennen. Sterker Coronatijd. nog, ik bedoel, ik Ja. heb er net voor het doel hoor. Op al die dating sites, daar is natuurlijk een probleem, hè? Want die lui kunnen net meer bij elkaar komen. Nee. Binnen de oorlogmeter. Normaal sprut. Dus die gaan ook uit de kuilen. Ja, Dat is juist iedereen ik. in de keuring. Het is een nieuwe kitesurfen. Omdat dat hot en modern weer, dan Oh, is zo. dat is keuring nou hot en modern, Dat is hot. snapst? Ja, hè? Dat maakt dat kwartje wat even valt. Ik kom vroeger op mijn een spatskwallen. Ja. En bij Fitland, wie dat dan, hè? Daar is een zwembad onder de spatskwallen. En deze man wie altijd bedreven, dan zitten we te zwembaantjes loeken. Ja. Maar dan kwamen er een paar van die vrouwen die en die gingen met zijn trein keurend altijd door dat bad heen. Dus dan gingen ze eens rond in.
En dan zwommen er altijd dwars terug in. Joh. Dat is altijd geweldig. Ja, dit is niet een keer gebeurd. Maar bij Andries Bakker is het dan dan dieren dat altijd. Dit van die Dus journalisten, ja. hè? Dit van die journalisten, hè? Vertelt ze hier dingen, ze blazen gelijk op. Niet een Dat, keer gebeurd. dat de proporties, daar is geen weet van gast, hè? Die fake news bij, hè? Het is net voor arme mensen, hè? Dat kan je. Nee, ik ga het terug, dat is zeer spannend, hè? Nieuwe kitesurfen. De beste, hè? Zo zei je volgens een leuke video dan een toen omheen. Volgens mij eerst je een abonneer dan. En dan hoop ik binnenkort weer eens een volgende vlog te maken. Het kan nou natuurlijk net zo wezen dat ik nou hier makken ga. En dat ik dan... die maatje. Hoi! Geweldig.